De Trienwouderijn is een stichting die het al 4 jaar dwaande is om een netwerk van mensen op te bouwen en te vergroten. Die maar helpen kennen of wat voor naar budgetten kennen. Met als doel dat mensen zoveel mogelijk thuis kunnen blijven in hun eigen omgeving die ze kennen. En dat doen we door een soort systeem met elkaar te maken dat mensen elkaar kunnen helpen. Bijvoorbeeld gewoon bij iemand langs gaan om eens even de krant te lezen of een wandeling te maken voor mensen die wat minder makkelijk kunnen lopen. Of voor mensen die even naar het ziekenhuis moeten. Of gewoon voor de gezelligheid. Of misschien samen fietsen. Omdat je denkt van met wie zal ik dat eens even doen? Of iets als schaken. Of boeken uit de bibliotheek halen. Het hoeven niet hele grote dingen te zijn. Hè. Het zijn vooral de dingen die het net een beetje meer kleur kunnen geven. En als je met mensen kunt omgaan en weer nieuwe mensen leert kennen, ja, dan kleurt dat ook je dag. Zo'n kwaad had de stichting een dorpstyper ondernemen kennen. Ik ga me vooral bezighouden met het versterken van de vrijwilligers en de verbinders, zeg maar, die bezig zijn om de hulpvraag en het hulpaanbod bij elkaar te brengen. Om te zorgen dat dit een blijvend vliegwiel is. Dat mensen met elkaar in gesprek kunnen blijven, ontmoeten en op die manier een prettiger woongemeenschap kunnen vormen. Was dat ook de reden om te solliciteren voor deze functie? Ja, ik zag hem en ik dacht, ik vind het werken met mensen die zelf al vanuit eigen motivatie dingen willen neerzetten voor elkaar, dat is zo'n krachtig iets. Ik heb dat meerdere keren meegemaakt in mijn leven. Dat ik dacht van, rondom vluchtelingen ben ik daarmee bezig geweest. En rondom vrijwilligers in een buurt die achterliep, zeg maar in een grote stad. En ik heb gezien wat er dan aan kracht loskomt met elkaar. En als je daar mag faciliteren, dan denk ik dat vind ik heel fijn om te doen.